De plannen voor een verdere versmalling van de Graafseweg lijken op te veel tegenstand in de gemeenteraad te stuiten om aangenomen te worden. Nu naast de meeste oppositiepartijen ook coalitiepartij SP zich uitgesproken heeft tegen de versmalling. Die partij ziet liever andere maatregelen en beroept zich op het feit dat de versmalling geen onderdeel uitmaakt van het coalitieakkoord dat men sloot met GroenLinks en D66. Daarmee is een meerderheid van de gemeenteraad tegen de plannen van het college. De VVD gaat binnenkort een bijeenkomst organiseren over de kwestie.